RTV NOF. Zomerradio. Ik ga hier op het bankje Kees Bakker. En Kees Bakker is presentator van het programma Rondwijk Sport. En na je week is het wedstrijd 4. Dan is op dit oren van 2 tot 6 uur is weer Rondwijk Sport. Begint dan weer. En dit seizoen is een hele oren iets oors, want het is een hele uitdaging om net, Kees. Ja, het cirkeltje wordt wat groter. Hè? We krijgen er een paar gemeentes bij. We krijgen Arkaspelen en Tieskerk er wel bij. Dus we gaan wat een groter uitzendgebied. En dat is wel een hele uitdaging voor ons. En waarom is dat ding en waarom breiden je hem uit? Waarom doe je dat? Nou ja, Kanaal 30 die hier een sportprogramma. En volgens de regeltjes moest er wel een sportprogramma hebben. En toen hadden ze ons benaderen of wij dat ik doen wonen. En dan zei de keerwerking dat stoon kwam. Dus dat is wel leuk voor ons. Ja, en dat is zeker mooi. Alle weer extra sporten bij, extra voetbalverenigings, korfbalverenigings, sporten. Dan denk ik echt dat je extra meewerken ziet, of net? Ja, natuurlijk. We zijn altijd op zoek naar extra vrijwilligers, presentators, co-presentators. De meesten die de techniek door verslagjouwers. En heel pro denkt van, ja, we moeten alle weken maken, maar dat hoeft net. Je kent het zelf gewoon. Je het 1 keer in de maand of 2 keer in de maand. Maar krijgt hoeveel vrije tijd je natuurlijk. Ja, dat is het mooie. En ja, je moet wel echt iets met sport hebben natuurlijk. Hè. Dat is wel, dat moet wel, zou wij zeggen. Je maakt iets met sport hebben, maar ik per se wat mij mijn radio haalt, of hoeft dat net? Nou ja, dat is het mooiste wel. Want radio, het is een soort virus dat mij in je gaat. Dat haal je of je hart net. En dat is gewoon zo. En met alle weken we beginnen te kriebelen, weet je wel? Ja. Van, ik mag weer even 4 horen even in de ether. Ja, met 4 horen dat ligt het lang, maar in zo'n dynamisch programma als sport is dat zo om, of net? Ja, jongen, het is altijd. Dan maken ze een draaiboek en dan krijg je altijd een planning. Sietse Wijster die maakt altijd een planning en die krijgt deze waanjes, krijgt die. Nou, dan is die een bepaalde voetbalclubs in West-Hennegost. Nou, en dan tijdens het programma dan gebeurt er wel zoveel. Met voetbal, van hier een minuut, dan wordt de plaat weer afbrutsen. Dan moet je een goal vallen, een rode kaart of je naar de voorbrutsen. Ja, dat is gewoon. Voor als het wist, dan is het 6 uur. Dan zei je van, is dit niet nou, waarom? Maar dat is wel op, ja, want het vergt wel een heel proef van de concentratie. En dan moet je altijd een goed luisteren van wat er op die voetbalvelden gebeurt en al die bruggetjes maken. Ja, dat is uiterst concentratie. Maar dat is toch wel leuk. Dat is altijd wel een uitdaging om een heel goed programma, maar een heel mooi team deel te zetten. Met de techniek en met de co-presentator en met het team. Normaal wie dat een regisseur en dat wie telefonisten. Maar die maakt nou ook al tussenstand met ze bijhouden en voorlezen en een sportbase bijhouden. Ja, dat is een hele uitdaging, maar het is leuk. En we hebben een hele leuke mensen. We hebben ongeveer 20 mensen in ons team. En dat is super. Ja, super. Maar je mensen die mij werken willen als verslagjouwer, technicus of presentator, die kunnen een mailtje sturen naar rondwijksport@rtvnof.nl. En ik zei dat het na je weekend begint, maar eigenlijk begint het jongen al, Kees. Ja, de wielerronde, daar hebben we ook bij in de Westerijn. Dat begint aanstaan om 4 uur en dan Jon Wagenaar en Lammert Brouwer die door verslag en Sietse die zit hier in de studio. Ja, dat is ook wel weer leuk om zo even bij te houden natuurlijk. En vooral hier in de regio. Alle dingen die het evenementen die gebeurt, daar willen we gewoon bij wezen. We zijn gewoon regionale omroep. En we alles zo goed in beeld brengen. Net alleen voetbal, karbal, maar waterpolen doen we doen basketbal, volleybal, keerts natuurlijk. Dat is nog ben je net zo volle keerts meer in deze omjouwing, maar we horen het alle weken wel bij. Binnen, op het terras of op de zolderkamer. Zomerradio straalt uit je radio.